Guys Gemeinschaft, Omroep Friesland. Ik heb één snelle vraag. Politiek heeft niet zo heel veel aandacht voor kinderen. Wat vindt u daarvan? Deze man, meneertje Mark Rutte, daar geven we nou op ziek, want Joet die het voor de tweede keer verkiezen. Oh my, there's 1,000 miles between you and I. Oh my. We zijn hier bij OWS de Romte in Droriep. En ik heb deze band deze week een filmpje gestuurd maar de vraag: wat weet je van de tweede keer in Nederland? En als je hem wat wil weten, dit ben dan even jaren wat je belangrijk vindt in politiek. En waar je meer aandacht voor hebben willen. En dan zal ik proberen om dat lijstje te brengen. Nou, deze meneer. Ja. De minister-president van Nederland. Jij bent hier er dus al een beetje uit af. Ja. Oké. Nou, ik vond dat, zeg maar, dat er meer onder het milieu moet daarom tocht worden. Ja, ik had als vraag waarom mogen elektrische auto's niet harder dan 100 rijden, terwijl die geen stikstof en zo uitstoten, CO2 uitstoten. Maar als we nou een zin op het bord schreeuwen in het Nederlands zin, want ja, meneer Mark kan geen Fries. Oké, dan zet je maar al. Hallo meneer Rutte. En dan gaat de camera naar die. Hallo meneer Rutte! Wij willen meer spelen En bewegen. in Friesland. Bijvoorbeeld een waterpretpark. En meer aandacht voor het klimaat. En Elektrische. auto's en kinderrechten. Dan, ik heb nou het nummer van de wethouder van Rutte. En die ga ik even bellen. Caroline Hermans. Goedemiddag. Op dit moment in gesprek. Shit, Laat een bericht achter. ze is er net. Je moet naar het stemmen. Ik wil dit hier voor het eerst. Maar hoe wist nou op welke partij als stemmen was? Daarvoor heeft een kieswijzer. En er is ook een kinderkieswijzer. Makker door Wietse Walstra. Hoi Wietse. Hi guys, ja. Hi. Jij hebt een paar jaar geleden, toen je 9 was, heb jij een idee bedacht? Ja, klopt. Inmiddels 10 jaar geleden heb ik de kieswijzer voor kinderen bedacht. En dat is een kieswijzer die in taal is geschreven die voor kinderen begrijpelijk is. Nou, ik heb hem voor. Kieswijzer voor kinderen.nl. Start de kieswijzer. Sportverenigingen en muziekclubs moeten gratis lesgeven op school, zodat alle leerlingen kunnen volgen. Weet ik niet. Moeilijk. Oké, en waarom zouden kinderen interesse moeten hebben in politiek? Nou, de mensen in de politiek die gaan over heel veel belangrijke dingen die ook van invloed zijn op het leven van kinderen. Mensen in de politiek gaan over coronaregels, over waar we huizen bouwen, over hoe we omgaan met dieren, over in hoeverre we klimaatverandering serieus nemen. Dus die gaan over hele belangrijke zaken. Alleen kinderen die zijn niet superveel bezig met de politiek en de politiek is niet heel erg veel bezig met kinderen. Dus het lijkt me heel erg goed als die zich iets meer met elkaar gaan bemoeien. Ik zil. Laat het derde keer nou. Probeer jullie om de woordvoerder van Rutte te bellen. Met Caroline Hermans. Goedemiddag, met Guys Gemeinschaft van Omroep Friesland Pluimpraat. Zou ik u even wat mogen vragen? Nou, ik weet niet. Heeft het heel erg haast? Want ik zit even een andere afspraak. Maar je belde zo vaak. Dat ik dacht, nou, Ik kan u ook even een WhatsApp bericht sturen als u dat ja, fijn doe dat vindt. maar. Dat is handig. Ja. Nou, helemaal goed. Dan zal ik dat even doen. Oké. Nou, hey. Dit is gewoon lukt. Soort van. Nou, de video van Rutte is al. Dan sturen we hem nou. Zien kan niet. Nou, ik heb de video gestuurd. En ze is online. Dus ze mat het Shen. Dit is de video die we hebben van... Wij willen meer spelen en bewegen in Friesland. Bijvoorbeeld een waterpretpark. En meer aandacht voor het klimaat. En elektrische auto's en kinderrechten. Nou, duidelijker ken het net. Dus hier hebben we nou, dit hebben we nou verstuurd. En hopelijk krijgen we nou wel een berichtje waarom. Er moet meer geld naar het leger. Oneens. Nou, de resultaten worden geladen. GroenLinks. Oké. En daarna Partij voor de Dieren en daarna PvdA. Oké. Nou, GroenLinks die dus boven aan. Maar ik denk eigenlijk net dat ik daar op stemming in komende verkiezingen.
Dus ja, misschien mag ik nog maar één de Good Night denken. Hij is ik net te lang. Goeie kieswijzer. Goedgekeurd door guys. Oké jongens, het is hier het Mandy. En we hebben nog steeds niks yet van Mark Rutte. En ik heb eigenlijk onder les nog maar... Nou, mag ik natuurlijk even prioriteiten stellen. Ik in op Nij Berlin. Want hij reageert net. Caroline Hermans is op dit moment in gesprek. Laat een bericht achter na de toon. Goedemorgen mevrouw. Wij hebben een filmpje gestuurd voor Mark Rutte. En we zouden het echt geweldig vinden als hij even een videoboodschap terug kan sturen. Sorry dat we u opnieuw storen, alleen het zou een kleine moeite zijn en voor de kinderen in Friesland heel veel betekenen. Bedankt! Weet de politiek ook wat er speelt bij kinderen op dit moment? Nee, dat denk ik niet. Kijk, op zich is het logisch dat de politiek vooral bezig is met grote mensendingen. De gemiddelde leeftijd in de Tweede Kamer is ongeveer 50 jaar. En het jongste persoon in de Tweede Kamer op dit moment is 30 jaar, zeg ik uit mijn hoofd. En ja, die zijn gewoon met heel andere dingen bezig dan met kinderen. En kinderen mogen niet stemmen, dus het is vooral op die manier voor hen ook minder interessant om rekening te houden met kinderen. Toch is het heel erg belangrijk, want er worden nu heel veel beslissingen gemaakt die over 10, 20 jaar nog heel belangrijk zijn. Over klimaatverandering, over wonen, over corona. Dus we mogen echt wel wat meer rekening houden met kinderen en jonge mensen. Nou, of Rutte lukt of net is nog maar een vraag, maar we hebben wat heel leuks bedacht. Oké, onderwijs, we hebben wat oorvinken, namelijk een bijeenkomst van Forum voor Democratie van Thierry Baudet. Wow. Volgens mij is dat hem. Hoe sterker we terugkomen! Guys, gewijs van Omroep Friesland. Ik heb één snelle vraag. Politiek heeft niet zo heel veel aandacht voor kinderen. Wat vindt u daarvan? Nou, wij hebben heel veel aandacht voor kinderen. We vinden dat het onderwijs absolute prioriteit is. Dat kinderen ook weer lekker naar de sportschool moeten kunnen. Lekker sporten, lekker met elkaar spelen. Al die stupide coronamaatregelen moeten stoppen. Zodat kinderen ook niet in angst hoeven te leven. Geen dagelijkse tests en geen verplichte vaccinaties. Dus wij willen alle ruimte weer voor de kinderen. Oké, ik heb het filmpje even hebben rondgezoomen met Thierry Baudet. En hij zei eigenlijk net echt iets over hoe hij denkt over politiek en jeugd. Maar meer over iets over de coronamaatregels. Dus nou net echt een heel goed antwoord vind ik. Nou jongens, we hebben het heel volop proberen. We hebben ons best in, maar het is net lukt. Meneer Rutte heeft het echt te druk. En het kind tijd om even 5 seconden vrij te maken voor u. Oké. Heel flauw. Maar, hey, we hebben een alternatief bedacht. Dus hier komt Rutte, mijn antwoord. Hoi, Mark Rutte hier. Ik ben blij dat ik jullie zie, maar Ik ben dus heel erg druk. het is natuurlijk leuker als je er gewoon bent in Friesland. Dus het lukt niet om echt naar jullie toe te komen. Als je dus mij vraagt, zeg ik, weet ik veel? Geen idee. Nou, dan ben dit de video voor deze week. Even liken, abonneren, delen, reageren, join je Discord. En dan zie ik je de volgende keer weer. Doei!